Mijn vader is een saucis is eigenlijk een heel klein verhaal over, eigenlijk over een vader en zijn dochter. En daarmee ook het hele gezin zo'n beetje op losse schroeven komt te staan, omdat de vader met een burn-out zit en van job gaat veranderen. En eigenlijk, de hele film kijkt je een beetje door de ogen van de dochter, hoe dat die ouders daarmee omgaan. Die vader wil ineens acteur worden, wat een idee. En die moeder, zakenvrouw zijnde, groot in de praline-business, die vindt dat niet zo'n goed plan. Dat is tamelijk grappig om zo'n scènes te spelen met Johan Heldenberg, of all people, om te zeggen, acteur worden, sorry, maar dat is geen goed idee. Het is zo mooi en herkenbaar hoe dat een gezin eigenlijk een nieuw evenwicht moet zoeken. En terug, even, wacht een keer, wat is er eigenlijk belangrijk? Zo'n een reset krijgt van, waar zijn we gelukkig in? Zijn we niet gelukkig? Kunnen we dan een bocht pakken en iets nieuws doen en ons passie volgen? En vinden we elkaar dan terug of niet? Is een thema dat nu ongelooflijk speelt. Ik merk dat in mijn omgeving, bij mezelf, iedereen heeft vraagstukken die, en puzzels opnieuw te leggen door heel die corona-periode. Maar de film is gedraaid alleen voor corona nog. We gingen al lang in première gegaan zijn. Maar het is relevanter dan ooit. Het is echt heel, ik vond het heel pakkend om zelf te kijken en te denken, het is zo juist en waar nu voor eigenlijk elk gezin. Zijn er wat andere dingen die aan het gebeuren zijn? Er komt een nieuwe film aan, Zeevonk. En daar ga ik alweer de mama spelen. Ik ben daar goed in, denk ik, in mama spelen. Dat is een film over een gezin dat de vader sterft. En die kinderen hebben het daar behoorlijk moeilijk mee en gaan op zoek naar de schuldige. Want de vader wordt eigenlijk zelf als schuldige aangeduid, maar dat wilde die niet aanvaarden. En die moeder zit daar ook tussen twee vuren, zeg maar. Dus het is heel mooi.